Jetty, een nieuwe single weer? Ha, Johan, ja dat zeker. Het is weer bijna carnaval, hè? Weer een hilarisch maf liedje. Met een kleine invloed van een heel oud Hollands kinderliedje. En dat is? Klepper de klep, klep, klep. Ken je het nog? Ja, tuurlijk, wie niet? Nou ja, daar hebben we dus een heel leuk lied omheen gebouwd. En daar gaan we natuurlijk met de carnaval flink op hossen, als het goed is. Ik heb eigenlijk al bijna helemaal vol. Dus nou ja, er is nog een klein plaatje misschien, maar het gaat hartstikke goed, hè? Het is inderdaad volop feest, overal in Nederland en België natuurlijk. Heb je er ook een clip bij gemaakt? Ik ben nog bezig, dus het liedje is ook nog niet uit. Oh ja, nu natuurlijk wel. Nou ja, maakt niet uit. Maar ik moet nog een clip maken, ja. Die komt vanzelf weer langs, hè? Als ik een clip maak, selecteer ik wel altijd een leuk groepje mensen. Die ook inderdaad, een clip maken is natuurlijk best wel een zware dag. En vooral omdat mensen toch een beetje moeten luisteren. En luisteren is best wel moeilijk. Zeker als het gepaard gaat met de nodige drankjes. Dus nee, ik zoek altijd wel leuke mensen uit. En nou ja, bij deze heb je jezelf uitgenodigd. Maar ja, ben je natuurlijk ook wel welkom, hè?